Jongen, de partners waar we mooi praten hebben, is de beste partner waar we maar verder in kennen. Dus het is eerst nog wel wennen voor u. Want ja, het wil altijd de grote concurrent voor zelfs. En het is nog een hele oren constellatie eigenlijk. Het gaat bij mij vooral omdat de kranten voortbestaan bloot. En ik vind dat er twee kranten in Friesland wezen moeten. En vooral een christelijke krant, daarom werk ik hier ook. En ik vind dat de mensen een kar hebben moeten tussen twee verschillende kranten in Friesland. En dat zo bloot kan, dat vind ik heel mooi. In eerste instantie liep dat prima. Wat ik lees in de kranten is dat ze hun eigen identiteit behouden kennen. En ik denk dat dat het belangrijkste is. En dat joost ik, dat oranje blauwe kind? Ik ga nou geen aanleiding om daarom te twijfelen. Ik zie natuurlijk wel de risico's. Zij kunnen een heel soort protte dingen van u leren. Bijvoorbeeld hoe mij een relatief lietse groep een goede krantmeidje kennen. Dus ik denk dat het echt voor haar een belang is om met u geer te werken. Ik vind het werken bij de arbeid vind ik altijd een feest. Ja. En met deze oplossing kan het dagblad weer jaren vooruit. Is dat in verwachting? Voorlopig wel, ja. Ik heb er absoluut vertrouwen in. Nou, ik ga gewoon nog om journalist te wezen en om mijn werk te doen. En dat kan al. En als er niks gebeurt wie, dan hier het oerwest. Dus wat dat dan gaat, heb ik wel een goed gevoel.